Je hebt ze op Alversterrentocht. Ja. En hoe is dat? Nou, dat lijkt me heel erg leuk. Ja? Ja. Maar dat was weer of net? Ja, ik weet het net. Ik wil dat het wel wat mooi valt. Dat wel wat mooi valt. Ja. Is er vertraind? Ja. Oké, hoe dan? Nou ja, ik ben met vakantie op Vlieland geweest. En nou ja, dat moest ik maar de auto rijden. Dus dan moeten we maar fietsen en ja, dan ga je toch wel een keer om. Is er ook vertraind? Jawel. Wat dan? Ik ben met mijn moeder naar de winkel geweest. Waarheen? Snake. Een snake? Ja. Dat is doping, man. Ja, Mooi dat eigenlijk wel. Nou, ja, het mooi wel. Je hebt het wel adviseerd. Adviseert zelfs. Ja. Betrapt. Wat zit erin? Snoepjes. Gewone snoepjes? Ja, maar dat is doping. Ja, stiekem is het toch... Er zit zoeker in, hè? Dus ja, dan kon je vlug gaan fietsen misschien. Ja. Is het wat zitten? Jawel. Oké. Kel oefent dus. Is het verovend? Ja. Ja? Of 40 kilometer fietst naar Bolsward en Leeuwarden. Oké, ja, dat is toch wel een beetje voorbereid inderdaad, hè? Maar hoeveel kilometer had je hem op een dive fietsen? 50. Ja, hè? En dat 4 dagen lang? Ja. Ja, als je gewoon goed uitrust in de tent. Goed sliepen, net een volle oude oren. Ik heb van mijn man heel veel suiker hier tegen. Er is heel veel zoeker in de tegenwoordig. Dus ik heb er heel energie van. Ja, dan vlucht die 50 kilometer zo voorbij. Ja. Hè? Heb je er nog voorbereidingen? Ja, ik heb heel veel fiets. En, hij is al traind? Nou, net echt, maar wel een beetje. Ja, wat dan? Nou, gewoon maar squallen en een speeltje in de street. We hebben maar 20 keer om het dorp heen fietsen. Dat is een training. Ja, maar... Is het wat zitten? Nee. Een zwieren tocht, hè? Nou, we zullen het beste van maken. Ja, dat zoek maar door, ja. Roos is de helft van 2003, nog net. Neem ik iemand surffiets? Ja, nou, het is 2013. Het is altijd getal 13 dus. Maar ja, het kan best. Oh, ja, dat komt ook net zo mooi uit, zeker. Nee. Nou, het kan wel. Wat doe je moederwijs nog behalve fietsen? Nou ja, ja, we gaan naar activiteiten van en we gaan naar het monument van Dirk Dijkstra. Die is hier in de Tweede Wereldoorlog is hij hier vermoord. En ja, hij had, op die plek is hij toen deermaken. En daar gaan we even zien. Dat soort dingen. Ja, En verder, ja, een soort oude oren. ja, Ja? en let op bed. Let op bed. Is het wat zitten? Een klein beetje. Eerlijk? Ja, met het weer niet heel erg. Maar We hopen dat het droog blijft, hè? ja. Hoi, kom los! Hey Henk, jongen! Hoe gaat het? Ja, goed. Is het zo? Ja, Wel een beetje weird, hè? ja. Heel weird. Ja? Ik wil wel even droeg in de tent. Oh ja. Ja, dat weer te voorspellen, hè? Dat het net droog blijft zo. Wel, buienraders, jongen. Komen nog wel meer buien, zeker? Er al 12. Hij is wat te groot. Hey. Doe je hem toch in de lengte?